Afgelopen weekend werd in de Bemmelse BIP de Iraans-Belgische vrouwenrechtenactiviste Daria Safai gehuldigd. Ze kreeg de eretitel van vredesvrouw. Daria werd eerder al onderscheiden door de Vrouwenraad en ze kreeg het Ebbenhouten Spoor, een erkenning van de N-VA voor een verdienstelijke nieuwe Vlaming. Daria Safai is tandarts en woont al jaren in Wemmel. Ze komt op tegen de verplichte hoofddoek en voor vrouwenrechten en vrede in het Midden-Oosten. Ze raakte bekend door als enige vrouw naar een voetbalwedstrijd te gaan kijken. Daria groeide op in Iran en maakte de oorlog mee tussen Iran en Irak en de daarbij steeds radicaler wordende islam. Nu wordt ze in Wemmel geëerd met de titel van vredesvrouw, ter gelegenheid van de fototentoonstelling Een vrouwenhuis in Afghanistan. Dat is echt een erkenning dat ik zo hard apprecieer en dat geeft me een boost, een kracht om mijn strijd verder te zetten. Onze strijd, de strijd van vrouwen. En ik ben er dankbaar dat ik wel zo erkend word als een iemand die kan een steentje bijdragen bij de vrede en de bevordering van de rechten van de vrouwen. Over haar leven als vrouw in Iran is al heel veel geschreven. Safai weet als geen ander hoe pijnlijk het is om als vrouw geen stem te hebben en dat geeft haar de kracht om de strijd voor te zetten. Ik vind, wij kunnen heel veel dingen veranderen als wij gewoon blijven in geloven en blijven doorgaan in een juiste, een mooie manier en blijven de aandacht trekken, de mondiale, de wereldaandacht krijgen. Wij weten dat wij vrouwen moeten strijden voor kleinste dingen. Wij hebben dat gedaan in de geschiedenis en dat is nooit gemakkelijk geweest voor vrouwen. Jammer genoeg, ik zie dat wij ook hier in Vlaanderen zoveel problemen hebben. Er zijn zoveel jonge meisjes van bepaalde gemeenschappen, cultuur en religies die niet zo gemakkelijk kunnen naar buiten komen met hun verhalen. Wij moeten werken op die druk van die gemeenschap uithalen en proberen die meisjes de kracht en de emancipatie bieden dat die durven opkomen voor hun rechten. Tijdens de fototentoonstelling die nog tot 4 december loopt, verkopen ze in Wemmel ook zaad van witte klaprozen, verpakt in geborduurde zakjes die vrouwen in het vrouwenhuis in Istalif gemaakt hebben. De opbrengst gaat volledig naar het vrouwenhuis in Afghanistan.